Sinterklaasje, bonnen, bonnen, bonnen. Oma. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Dat is net op, je heel dat kind net. Ik ga de famke in de kofferbak. Waar komt daar zijn on? Sinterklaas en Sint-Pieten. En wie ben ook bij Parkenhuis in huis? In de Valom, want hier komt altijd on in de Valom en dan gaan ze de naar het dorpshuis in Broeksterwaard. Maar Ilde mag nog even haar broekje op haar. Zullen we dat nog even doen? Let me zo, er is toch wel smink op halen, hè? Ja. Heel op in de kofferbak, want het waaide wat hut. Klopt wel. Wie zet de broek even op dan? Tada! Uw Pietje, uw roze broekenpietje. Zit de moed goed? Maar net afvallen. Zo'n vankijk verklaar je als Piet? Ja. Die heb een Pieterpakje kocht, toch? Ja. Wow, baby, ik moet net afvallen. Ja, zullen we even dat paken tussen, dan gaan we aan het haventje, ja? Dat is beter. Die paken er binnen hier al. Ho. Stroekel je voorzichtig. We gaan nog correct even tiert. En dan gaan we dan op naar het haventje. Zo. Nou, dan is het paken maar zo chillen, hoe mooi is het best. Maar op, Pakenheim. Pakenheim. Hi. Pakenheim. Pakenheim. Tjus, Paken. Oh, mooi is hem. Dan ging die net in. Waar is het Paken? Wat van is dit? Hilda. Oh! De Ildo Piet. Ik had een nieuw vogeltje gekregen hij, van Paken Zaken. De man zit er. Ja, dat is een nice. Ah, zo is goed hoor. Ja, Ja, dat is het. mooi hè. Nou, zullen we eens zien dat tante Ilse nou met chip er al komen? Nee, dat die Ilse komt er dan. Nou, ik krijg direct een berichtje, ze komen er al. Zullen we eens even zien? Zien we zo? Nog net. Nog net. Schatje hè? Nee, zo'n vogeltje uit. Nee, dit voeltje is net aan. Ik is wel even mijn praten en even naar hem zien. Hallo, vogeltje. Oh! Hey, je bent uit de Piet nu! Jullie zijn er zien! Hey! Wow! Oh jeetje! Daar heb je in de Pieten. We gaan naar de haven, toch? Kom, we wachten zo aan. Dat al je deugd. Nom. Nou, we gaan naar de haven. Kom uit. Ik zeg wat Pieten, maar ik zeg Sinterklaas. Nee, doe we? Nee. Nou, misschien moet ze die nog ophellen, of zullen ze die faillitten wezen, hé? Dat hoop ik toch net. Sinterklaas moet echt komen, toch? Ja. Ja, man. Nou, we gaan gauw achter zo. Ik jij wil dat ze Sinterklaas showen hebben. Hier mag je wezen. Waar is je? U bent al wat op leeftijd, begreep ik. Maar ik denk dat er vast nog wel een paar kindjes zijn die misschien even een klein woordje... Alweer zo'n Piet. Dat is dit mooi. Wat gaan we dit mooi van? Oh, dank je wel, Piet. Ze hebben ze van die bewaring. Oh, dank je wel, Piet. Lekker. Die zijn lekker. Die zijn lekker, Piet. Bist u de bak, Piet? Ik ben de bak. Als u deze piepernutten bakt. En de bak een prouwen, denk. En de pannenkoek. De pannenkoek. Ja. Wie van die pannenkoek bakt? Lekker, Piet. Dan moet je al pannenkoek eten. Maar heel goed. Ja. Iedereen heeft er naar je uit geworden. Iedereen vindt het heel. Begint het nou te regenen, Piet? Ja, ik viel over. Dat is je net afspraak, hè? Nee, ik zie de zinnen en dan weer heen. Oh jee. Krijgen we dan een regenboog? Een regenboog, ja. Dat is wel leuk, een regenboog. Ik wil er lekker met pepernutten gaan. Maar we snoepen. Ja, die zou ik echt pakken. Snap ik. Die ben ik het lekkerste. Ja. Ze gaan op de karren richting het dorpshuis en daar kunnen de dus aan zijn pannenkoek eten. Lekker. Beste mensen, wij nog heel rustig op. Nou, Pietjes op ons. Vrouw Jannie. Oh, had hij het echt piepernutten gekregen? Hey!
Heerlijk. Oh, en hier, dit is... hallo. Is dat wat lekkers? Ja. Oh. Jeetje, hier is het heel vol. Is Sver ook mee? Waar is die? Hallo. Je krijgt wat. Dus ik zie hier al je del lezen. Ja. Ik lees ze bij die del, hé. Nee. Oh, die krijg ik van die. Wat krijg ik hier? Lekker. Uit het hut, het Ildo. Gauw bij Paak in de hoes. Nou, wij doen nog eens snel even een bakje koffie bij Pakenheim. Ik bedoel, dat is altijd gezellig. Zwarte Piet en Sinterklaas, die doen altijd nog een rondje door het dorp. Nou, en dan daarna gaan ze naar het dorpshuis, daar gaan wij daarna naar kinderen. En dan mag je de band daar pannenkoek nieten. De bakpiet die heel pannenkoeken maken, zei je, hè? Ja. Nou, zo is een bandje. Maar het binnen staan, als we het aan al je klets, denk ik. Misschien wel handig. Lekker warm bij Paken. Paken had het kacheltje, jongens. Dit is beter. Je wil fris Paken, hè? is cool, hè? Maar met Paken jongen de school was het, denk ik heel nou. En goed jongen Paken. Ja, Ons komt er niet in de school, hè? nou, dit is wel eens kwart in met wat er heen. Ja. Oh. Wat wordt hier onder komt? Die baan Ik maak hem al. Oh, wat hast u echt een mooi Pieter pakken, hoor. Wauw. Ze krijgen haar. Super mooi. Prachtig, Weet je hè? wel een beetje op Ja. Ja, die hebben allebei dus zo mooi. Dat is cool. Ja, maar ik ga je een sminkel. Hoeft ik net toch? Nee. Dat is mij, dat hoeft net. Maar dat weer bruin sminkt en dan wil je net opeten. Nee, maar dat hoeft ik net, dat is mij. Hè? Dat net. Je bent heel mooi. Moet je mij het misschien te wijzen? Nee, daarom. Scheelt ik me. Oh, lekker, lekker. Zit hier mooi bij Paak en Beppe? Wie kan ik voortgaan, Ilse hebben? Paak en Beppe redden om mij. Die zitten hier mooi aan tafel. Wat hij hem kregen van Paken, hé. Laat eens even zien. Lekkere lolly. Oh. Pakenpiet, ja. Doe eens een grienen. Ja, lekker man. En ik ga om. Oranje. Oranje. En hoe zoet mijn zwerg in, denk ik. Ja, paar hoor. Je had die mem en tante Tiff en tante Vier werk altijd met water. Ja. En nou wat je hier met mij, hè? Je kan echt nog wel even, denk ik. Dat is ja, maar Sjen. Hele serie hier. Maar wat daar bedoel Oh ja. Ja. Oh ja. Cadeau paken. Bedankt voor de koffie. Tot de een keer. Doei doei. Binnenbied. Dwarpshuis. De liedjes binnen met Chibben en Ben. En zaken hier rond fietsen. Wat voor fiets is het? Van Jesse. Oh. Zaken die mij een letterpannenkoek niet. Dus ze doen eerst de liedjes en dan daarna de grutten. Dus, nou ja. Die watje in de mooi. Zal leuk zitten net. Maar ze gewoon naar beneden. Oh. Voorzichtig. Die moet even del. Een mooi kleermeis, zei zusje. Ja, maar hoe komst u nou dan was eerst naar hoes te rennen? Nee, men moet naar binnen. Je krijgt gewoon om de beurt, hoor. Al je bandjes om pannenkoek eten. Nom, nom, nom. Ah, Niels, wist doe je rek? Leuk, man. Dus doe ik pannenkoek niet, Niels. Nee? Ja, wat toch? Een wissel zei van de piepernutten. Ja? Val me door een ticketje, maar Piet. Doe je een ticketje? Doe je een ticketje? Ja, Oh. Famke, wat maakt hier al hierin? Nee, hè? Leuk, Ilse, hè? Die rare Pieten altijd. Misschien, dat komt erop. En laat je paardje maar buiten staan. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want we zijn geweest Oh, hè? Hij komt uit de keuken. En hier al een mooi plankje van jou, Sinterklaas. En hier een mooi plankje van jou.
Ja, mooi hè? Kom er allemaal achter samen bij. Wat een spanning, hè? Goed zo. Komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Ja. En... Sinterklaasje, bonnen, bonnen, bonnen. Ja. Sinterklaasje. Bonne, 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 gooi wat in mijn lege tonnen. Gooi wat in mijn laasje. Dank u Sinterklaasje. Mooi toch? Hartstikke mooi. Ja. Ja. Wat wil jij aan Sinterklaas vragen? Ik wil naar je horloge. Dus jij vraagt aan Sinterklaas van... Sinterklaas, zou ik een nieuw horloge mogen hebben? Ik heb een horloge. Oké. Zou dat mogen? Ja. Wat denk je, Piet? Kijk eens in het grote boek, staat die erin? Ik denk het wel. Kijken. Ja. Heb je ook nog een voorkeur voor een bepaald merk of zo? Of een kleur? Welke kleur? Een Rolex of zo? Ik hou echt van geel. Geel. Een mooi geel, dan zorgen wij ervoor dat jij een mooi geel horloge hebt. Ja. Hebben jullie geen tekening of een knutselwerkje voor Sinterklaas gemaakt? Ja, ik ook. Ja? Je bestond altijd naar. Oké. Ik heb Sinterklaas kaart die kleuren maken. Oh, jij hebt wel een kleurplaat gemaakt. Ja. En jij heeft een stoomboot gemaakt. Ik en, ook. En jij ook. En heb jij ook wat gemaakt? Sinterklaas, dat maar hoeft ik niet. En ik heb ook een Ja, je koekenplan moet er niet heel gezien. veel doorheen schrijven. Hoor. Ik hou wel op een vlak voor Sinterklaas. En toen heeft er iemand, Ja? Niels. die heeft... Niels? Niels? Dank u, Ik denk dat Niels wel even Sinterklaas. Hey, Niels jongen. Hey, Is deze van jou? Is die van die? heb Kom jij eens. die gemaakt? Ja toch? Net even mij. Ja, kom maar even. Dan ga je het direct wel Hey, hebben. kom. Oh, wat goed. Heb jij die gemaakt? Dan hem. Ik denk, Nou, en alle knutselwerkjes waren heel mooi. heel mooi, was heel lastig kiezen. Deze vonden we wel een beetje extra mooi. Daarom krijg jij een prijs, een leuk cadeau van Sinterklaas en Zwarte Piet. En dan willen we graag allemaal een heel groot applaus. Nee, moet je kijken. Alsjeblieft. En dan houdt Sinterklaas deze, hè? Want die was voor mij bedoeld. Ja. Wil jij die even goed om, hè? Ik ga het heel goed. Oh, Hey, gefeliciteerd, joh. Hartstikke goed gedaan, man. wauw, Niels. Nog een keer een applaus. Is toen een prijs, hoor. Wat mooi. Maar even even, meidje, wat zit erin? Moet jij eens kijken, weet je nog dat jij dit gemaakt hebt voor Sinterklaas? Ja. En deze is wel Tja, heel dat is het, een prachtig, kaart. hè? Ik weet wat dat is. Hey. Dat is een kaartje. En ik Kom is dus zelf hier. een cadeautje. Het ziet je leuk. Daar komen. Dat is leuk. Zullen we die jongen die memmy, ja? Als het eraan. Kwai, kwik, wij. Jammer om mem. Je vader komt wel even mee. Nou, deze is wel een hele mooie. Geweldig, machtig mooi. Machtig mooi. Deze Piet kan wel goed vriezen. Sinterklaas. beste mensen, ik denk dat de bedoeling is dat je even een mooi plakje hier op tafel ziet je. En een beetje rustig. Dat wordt heel moeilijk. Misschien een heidemem of een heidemem een beetje in de buurt en dat die dat een beetje begeleiden kunnen. En ik denk dat we dan vanzelf al je pannenkoeken... Pannenkoeken. Lekker, lekker. Pannenkoekjes zitten. Lekker. Oh, de bakpiet. Ja, dat kan wel lekker verwachten. Oh, lekker, lekker. Hij sliept al aan zijn Piet. Oh. Heerlijk even draaien. Dit kent deze Piet nog. Ja, die kennen we. Die kent deze Die Piet. kennen deze Piet nog. Oh, lekker.
is je lekker? Mooi. Dan kun jij goed eten halen. En jij ook? Ja. Misschien mag je straks nog wel een. Oeh, maar is misschien naar een nabbel in haar. Ja toch? Was dat wel? Lekker toch? Jelke had even een onderrondje met Sinterklaas. Nou, lekker. Maar trek wat op? Nou, en een pannen eronder. Oh jee. Bedankt Piet, hè? Alsjeblieft. Ja, bedankt Piet. Lekker hè? Wat erop ha? Beetje poedersuiker. Ik moet wel hier aan de zin. Oh, sure, Piet redt er. Hatsé! Ho maar Piet, ho maar Piet. Ho, ik denk dat dit nog een aardig zit. Ho maar Piet. Oh jee. Ja, ho maar. Ho maar. Nou, lekker eten. Dit kan wel op beide pannenkoeken, denk je net? Zo, nu. Net kiemen. Oh jee. Ja, met die bovenste maar dan. Wel lekker. Het roept wel heerlijk. Nom. Nou. Ik zet hem. Nou, daar gaat hij. Welkom. Succes, hè? Ja. Hildo is weer een doosje. Ah. Een soort kriesbal met muntjes erin. Ja. Oh. Die muntjes opeten. Lekker man, wat een feest net. Nou, wij zullen op de hoes en dan mijn zaken hassen, hè? En deze chocola. Ja. Ik heb Ekkelpiet. Jongen. We binnen weer thuis. Oh, dat is echt lekker gekregen, hè? Zie ik een foto in zijn we, hè? Van Sinterklaas en Sint-Pieten. Dat is leuk. En nog een lolly. En nog een lolly. Oh. Kijk, dat is net een lolly. Chocoladelolly, toch? Ja. Een chocoladelolly. En die kist opeten. Oh. Nou, zaak is nog geen om te pannenkoek eten, dus die mij nou, de grutten. En ja, Ilde moet daar in een knipker aan. Vond je het leuk bij Sinterklaas? Hier neem ik doen als zijn vestkezong. En pannenkoeken eten. Doe eens bij Piet op een skoot, zeg maar. Dat is weer leuk. Nou jongens, wij zo'n vond het nou een leuke vlog? Abonneer je ze blauwtonk omheen en via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Om het te naaien, chitsvlog. Hey, hoi. Wat doe je nou? Oh jee. Hey, hoi.